heb jij? Wat heb jij? Wow. Dat past niet zo mooi bij de kleur. Wat heb jij, Jem? Daar hebben zijn vingers erin. Zo ben je precies een spook. Halloween. Slijm. Halloween. Wat gaan we doen? Hieronder zijn 3 doosjes. En onder deze doosjes zitten Halloween spulletjes waarmee we slime kunnen maken. Oh! Ja. En het is wie het beste Halloween slime kan maken. Die wint. Ja. Oeh. Maar kies dan wel de juiste doos natuurlijk. Ja. Ja? Dat is winnen. Ronde 1. Jullie mogen allebei eentje kiezen. Die. Ja, dat mag. En doe maar open doen. Drukken. Oeh, wat zit Lijm daarin? en verf. Witte verf. Jij hebt witte verf en jij groene. Oeh, spannend. En wat zat er dan in de andere doos? Tadaa. Oh, zwart. Maar dat was wel een goede Halloween kleur geweest, hè? Ja, Zwart. maar met zo'n ook. Ja, Dan ook. snot. Daar hebben we een snot met groen. Ja. Maar deze komt ook nog. Ja, heel goed gekozen, jongens. En we hebben allebei al lijm. Dat is al veel, hè? Ja, dat is al heel goed. Ja, dat is al heel goed, ja. Al lijm erin. En de verf natuurlijk. Emily witte. Ja. En Devon groene. Ik krijg heel veel. Ja, ga je er heel veel in doen? Oké, doe maar. Lukt het bij jou, Devon? Zal ik even helpen? Ja. Ja. Ja, graag. Oké, dat is genoeg. Hupseboom, alsjeblieft. Dankjewel. Ik ben al klaar. Goed zo. En dan hebben we de groene erin. Hoeveel gaat hij doen? Oeh. Ronde 2. Oké, wat gaan jullie nu kiezen? Welke doos? Oeh, Devon die. En Emily die. Oké, dus misschien moeten jullie eventjes van plaats gaan verwisselen. Doe eens open. Eens kijken. Oeh. Ja, nee. Oh, wat heb jij? Wat heb jij? Oh, vieze beestjes. Wat is Wacht, die? jij komt ook goed gepast. Wow. En Devon heeft groene glitter. Dat past wel mooi bij de verf. Inderdaad, dat past wel heel goed bij jouw verf. Oeh, paarse glittertjes ook. Sterretje. Sterretjes, paarse sterretjes. Oké. Dat is niet zo heel. Oké, doe het er maar in. Wow, Emily haar beestjes. Wat is dat allemaal? Devon zijn groene glitter gaat er ook in. Wauw, mooi hè Devon? Ja. Ja. Wow. Zit er nog wat in? 2. Nog 2. Wauw, dat ziet er al eng uit hoor, Emily. Vind je ook niet, Devon? Met die beestjes? Ja, hè? Oeh, kijk En mij? eens. Ja, jou is al heel mooi groen. Ben benieuwd. Ronde 3. En het staat weer klaar. Oké, wat gaan we kiezen? Kies de juiste, kies de juiste. Dan van deze. Die dan werkt niet. Jij die? Oké. Doe maar open. Ja! Wat is dat? Spinnen. Oh, spinnetjes. Ik wou ook die doos. Oh, wat heb jij? Gewoon lijm. En wat zat er nou in die andere? Oh, nog groen. Ja. Oeh. Wow, spinnen. Oké, doe het er maar in, jongens. En met gewoon lijm. En daar hebben we spinnen. Oh. Wow, nu ziet het er ook wel eng uit. Ik heb ook al heel veel spinnen krijg. Ja, je hebt niet echt spinnen, hè? Kijk eens goed. Insectjes. Insecten, ja, inderdaad. Dat is ook nog goed. Wow. Dat past niet zo mooi bij de kleur. Ik vind van wel hoor, Emily. Ik vind het beter bij wit. Ja? Ronde 4. Het staat klaar weer. Oh, welke gaan we kiezen? Oeh, Devon die. Emily deze. Oké, doe maar open. Oeh, wat is dat? Wat is dat? Ik weet het niet. Wat heb jij hem?
Wat heb jij? Glitter. Het is wel oranje, Emily. Dat is wel goed. Ik heb lijkt op een tanden. En wat Tanden. zit hier? Daar eens kijken. Oh, wat zat er in de andere? Oh, dan hebben jullie wel de juiste. Eens kijken. Dit zijn bloederige vingers. Wauw. Ja! Wow. Eng. Dat is pas Halloween. Ja. Ja, dat is ook Halloween, hè? Heeft Devon toch weer geluk, hè? Nee, ik dacht echt dat ik ging winnen. Ja, dacht je het echt? Maar dit is ook mooi. Oranje. Oranje glitter. Dat is ook mooi, ja? Nee? Ja, kijk, daar kan ik mooi een vingertje mee maken. Ja, en Devon zijn vingers erin. Hoe kan dat er een beetje groen hierin? Hier zie je de vinger. En dit is het bordje. Echt waar. Woeps. Wow, dit is eng. Mijn is toch Wauw. ook eng? Die van jou is ook wel heel eng, ja, inderdaad. Het wordt spannend. Ronde 5! En het staat weer klaar. Oké. Welke gaan jullie kiezen? Oh, Devon die. Ik wou die. Daar zat zeker. Ja, oké. Devon mag wel aan die kant gaan staan. Nog niet open doen, hè. Nog niet open doen. Hier, daar Emily moet nog kiezen. Welke? Die? Oké. zit een goede. Oké. Ja. Oeh. Nee. Oh. Ja, dat is goed. Oh, pompoenen. Wow. En lijm en Zwart. bruine glitter. Maar dit was echt Oeh. goed bij mijn dingen. Ja, en wat zat er dan de andere? Paarse verf. Bruin is ook een goede kleur. Dat zeker. Hebben jullie weer goed gekozen, hè? Wauw. Goed Dat is zo. het beste wat ik heb. Ja, dat past wel heel goed bij jouw kleur, hè? Ja. Ja. En dan hebben we de lijm weer. Ja. Lukt het bij jou, Emily? De lijm. Oh, de pompoenen. Wow. Oh, die zijn leuk. Oh, die zijn heel leuk. Wauw. Stront. Devon nog lijm erin. Ja. Wat? Goed zo. En wat heb je nog? De bruine Bruine. glitter. Eens kijken. Oeh, dat ziet er ook eng uit. Kijk. Wow. Ja. Ronde 6! Dit is ook de laatste ronde. Tadaa. Spannend. Nu is het echt heel spannend. Kies juist. Devon die. Oké. Ja, Devon heeft die al gekozen. Jij die? Die. Oké. Jij. 3. Zeker? 3. Ja. 2. 1. Oogballetje! Oogballetjes. Wat heb jij, Jem? Oh, paarse glitters. De grote, klein of mini? Oh. En wat zat nu daar nog in? Die wil ik! Oh, wat is Die dat? wil. Dat is nog Nog spinnen. Oh, jammer. Hier zaten nog spinnen in. Devon de oogjes erin. Wow. Emily de paarse glitter. Wauw. Oeh, dat ziet er mooi uit. Ja, maar wel geen Halloween. Zeker Halloween. Paars is toch ook een beetje Halloween-achtig? Nee? Maar bloed. Ja. God. Ja. Maar helaas, hè. Helaas. Het is wel heel mooi. En dan hebben zijn oogjes er nog in. Wow, kijk eens. Amai, zeg. Oké. Emily, de volgende glitter. Ja, donker. Dat is donker. Ik ben ja, inderdaad. klaar. Hier liggen nog allemaal oogjes, Devon. Kijk eens. Dat is allemaal in doen. Ja, hups. Alle oogjes erin zijn. Kijk eens. Wil je ook de grote erin doen of niet? Nee. Nee, de grote niet. Oké, de kleine oogjes allemaal. Ja. Ja, heel goed. Nu gaan we. Wow. Oh, hoe ziet het eruit? Heel. Wauw, dit is gaaf. Wauw. Oh ja, Emily had ook nog wit.
Inderdaad. Ik was al helemaal vergeten dat je witte verf had. Kijk eens. Wow. Mijn gaat bruin worden. Kijk, mijn gaat grijs worden. Ja, ik ben benieuwd hoor. Ik ben echt benieuwd. Is donkergroen. Ja, en nu zullen we daar dus lenzenvloeistof bij gaan doen, hè? Ja. Dus dit is Emily haar slijm geworden. Oh, het is niet zo'n hele griezelige kleur. En je ziet wel de beestjes. Ja, kijk, hier nog een pot. Ja, dat wel. En waar zijn die pompoenetjes? Oh, hier is eentje. En kijk, hier heel veel. Waar? Zitten hier veel pompoenetjes? Oh ja, kijk, hier zitten de pompoenetjes. Het is wel mooi met die glittertjes allemaal. Ja, maar het moet eng zijn. Het moet eng zijn, ja. Wow. Je ziet een klein Oh beetje. ja, kijk. Hier Wat zien we die allemaal? boutjes. Oh, hier die spinnen zien we. Hier die vingertjes. Oh, de vingertjes, ja. Oeh, kijk eens. Wauw. Dit is wel een goede griezelige slijm. Oh ja, kijk, hier heb ik nog een vinger. Ja. Wow. Wauw, deze is heel mooi. Een spinnetje. Een spinnetje waar? Oh ja, daar gaat hij. Emily. Oeh. Zo ben je precies een spook. Nu gaan we papa halen en papa mag beslissen wie er gewonnen heeft. Papa weet niet wie wat gemaakt heeft. Hè? Dus sst. En hoe ziet hij eruit? Vies. Vies? Ja, het is Halloween slijm, hè? Ja. Wie heeft de beste Halloween slijm gemaakt? En wat zit er allemaal in? Goeie vraag, wat is dat? Wat is dat hier allemaal? Ja, wat is dat? Wat is dat? Vingers. Een vinger. Ah. En wat nog? Zit er nog iets in? Spinnetjes. Spinnetjes, ja. Nee, vies. Dit is de Halloween slijm, hè? En hier? Deze. Wat is dat hier? Spinnen. Ja, beestjes zitten daarin. Ja, Exact. beestjes. Insecten. Maar ik vind deze niet zo eng dan deze. Dus wie heeft er dan gewonnen? Omdat het Halloween slijm is, dan vind ik dat deze gewonnen heeft. Ja! Devon is slijm! Devon heeft gewonnen! Goed gedaan, Devon! Jou was de engste. Jouw slijm was de engste. Vond je deze video leuk? Geef dan een duimpje omhoog. En tot de volgende Keer. Bye! Ah.